Lokale bestuurders houden zich al eeuwenlang bezig met inwoners die de grip op hun leven kwijt zijn. Nationale en regionale bestuurslagen hebben daarbij nooit de hoofdrol gehad. In de middeleeuwen was het stadsbestuur verantwoordelijk voor openbare orde en de zorg voor kwetsbare inwoners. Stadsbestuur, burgers en maatschappelijke, vaak religieuze organisaties werkten daarbij nauw samen. De kosten droegen ze samen. In latere eeuwen ontwikkelde zich specifieke zorg in massale gestichten ver van de bewoonde wereld. Ook toen bleef het lokaal bestuur in de hoofdrol. Zij zorgden voor plaatsingen en het contact met patiënt en familie. Gemeente financierde op grond van de armenwet meer dan de helft van alle kosten van opname. Een kostbare zaak. De familie van patiënten droeg daarnaast nog eens 30% van de kosten bij. Vaak vanuit door de gemeente opgelegde onderhoudsplicht. Het Rijk en de provincie betaalden het laatste stukje. De provincie sloot contracten af met de inrichtingen en zij gaf de gemeente een bescheiden financiële bijdrage op voorwaarde dat de gemeente inwoners in gecontracteerde gestichten plaatste. Zo hield de provincie sturingsmacht. Als er lagere tarieven waren bedongen bij een instelling, konden patiënten hierdoor zonder overleg worden overgeplaatst. De gemeente moest maar dealen met de praktijk, waar systeem en leefwereld keihard met elkaar botsten. In de 19e eeuw was de menselijke maat soms ook al zoek. Bij de invoering van de AWBZ werd de rol van de gemeente voor het eerst anders. Zij kwam buitenspel te staan en werd teruggedrongen in haar rol van handhaver van de openbare orde. Afschaffing van de AWBZ en de recente decentralisaties brachten de gemeente weer terug in de veel bredere rol die zij al eeuwenlang hebben vervuld. De decentralisaties brachten de situatie daarmee, historisch gezien, terug naar normaal.